Heb je nou maar één soort verf, Jan, of meerdere? Eigenlijk lijken al mijn verven op elkaar, maar de meest gebruikte is Moers F. En dat is de verf die voor Nederland op geschaafd hout gebruikt kan worden. Er zit een beetje meer plak in. Er zit gemodificeerde lijnolie in, alkiet. En dan plakt het goed op geschaafd hout, wat we in Nederland natuurlijk heel veel gebruiken. Ja. Het is ook een heel damp open verf, dus als je iets wilt schilderen met grote vlakken, een buitenmuur, of een betimmering, of binnen een betimmering, of een plafond, dan moet je Moers F hebben. Het is de makkelijkste verf, meest damp open, bevat ongeveer 32% vaste stof, om technisch te spreken. Ik heb ook de originele Zweedse verf natuurlijk, via de originele receptuur. Daar zit ook tarwemeel in, roggemeel. Dat koken ze, wordt ook wel kokerwerf genoemd. Dat is Moers S. Dat is een heel mooi product, maar dat kun je alleen maar gebruiken voor heel ruw onbehandeld hout. Omdat er niet zoveel plak in zit. Als je dat gebruikt op geschaafd hout, dan was het eraf. Dat is gewoon jammer. Als laatste heb ik RDM, raam, deur en meubelverf. De naam zegt het al. Dat is eigenlijk diezelfde Moers F, maar er zit veel meer vaste stof in. Er zit ongeveer 56% vaste stof in. Dat is dus veel meer olie, veel meer pigment. Dat dekt heel makkelijk. En dat plakt ook heel veel beter op iets wat hard is. En dat zijn vaak kozijnen, deuren, soms ook meubels. RDM heet dat. En dat lijkt al wat meer op onze Nederlandse verf. Is ook wat minder damp open. En daarom moet je het specifiek gebruiken voor bijvoorbeeld kozijnen. Dat kun je ook binnen voor meubels gebruiken. Als laatste heb ik top. En dat is een aflak. Als je nou een tafel doet of iets, dan zou ik hem aflakken. Of een vloer. Je kunt de vloer eerst met Moers F behandelen en daarna aflakken met top. Dankjewel. Tack så mycket.